In deze film ga ik een watermerk maken als een borstel. Ik kan hem dan eigenlijk als een soort stempel gewoon zo pap in één keer op de foto zetten. En om een nieuwe borstel of een nieuwe brush te maken, moet ik eerst een nieuw document aanmaken. Dat doe ik gewoon heel simpel boven bij bestand nieuw. En als eigenschappen kies ik in dit geval voor 2000 bij 2000 en de achtergrondkleur zwart. En ik klik op maken. Ik krijg gewoon een vierkant en daarmee kan ik gaan werken. En hier kun je nu in zwart-wit wel te verstaan je watermerk gaan maken. Waarom in zwart-wit? Nou, omdat een kwast eigenlijk in allerlei kleuren kan werken en de kwast werkt eigenlijk alleen maar met aan of uit en in Photoshop is dat wit of zwart. En daarom moet je kwast ook gewoon zwart-wit zijn. Natuurlijk mag je hem in kleur maken. Je kunt hem natuurlijk altijd later nog omzetten naar zwart-wit. Want alle grijstinten daartussen, die werken ook. Dus heb jij eh, grijs in de foto staan, dan wordt dat gewoon minder fel dan wit. Mijn logo is heel eenvoudig. Dat is eigenlijk gewoon de naam van mijn website. En die typ ik gewoon eens een keer in. En die zet ik ergens even wat meer in het midden. Hier wil ik alleen echter een leuk randje omheen hebben. En dat ga ik gewoon heel eenvoudig doen. Ik gooi de achtergrondlaag weg. En dan hou ik eigenlijk alleen mijn logo over. En nu ga ik alles uitsnijden tot aan het formaat van dat logo. En dat doe ik gewoon heel simpel via afbeelding. En daar kies ik voor verkleinen. En dan krijg ik het volgende menu voor mijn neus. En wat kan ik hierin doen? Nou, ik kan in dit menu eigenlijk zeggen van: haal alle transparante pixels boven, onder, links en rechts weg. En kijk eens wat je dan overhoudt. Gewoon keurig je logo. Nou, aangezien dit natuurlijk niet prettig werkt, ga ik dit nog wel een keer met een volle kleur van zwart oplossen. En die zet ik erachter, zodat mijn letters zichtbaar zijn. En vervolgens ga ik hier een klein beetje ruimte omheen zetten. Dat doe ik door middel van het canvas vergroten met Ctrl-Alt en C. En laat ik dat dus gewoon 100 pixels rondom doen. En ik klik op OK. En je ziet, hij wordt een klein tikkeltje groter. En dan wil ik tot slot eigenlijk nog een wit randje. Nou, dat moet ik iets anders doen dan meteen het canvas vergroten. Want anders krijg je er gewoon weer zwarte pixels bij. Ik maak gewoon even alles tot één laag. En dat doe ik met de combinatie Ctrl-Shift-E. En vervolgens maak ik een nieuwe laag die ik vul met mijn voorgrondkleur. In dit geval wit. En dat doe ik dan met Alt-Backspace. En als ik dan deze laag eronder zet en ik ga hem nu vergroten met 20 pixels, krijg ik een transparant laagje, vul ik hem opnieuw. En nou is hij wel keurig wit. Nu heb ik dus eigenlijk gewoon mijn stempel zoals ik hem dadelijk wil zien. Alleen hoe werkt dit? Een stempel werkt met negativiteit. En dat betekent dat al het zwarte. Dadelijk gewoon zichtbaar zal zijn in de stempel en al het witte niet. Maak ik hier dus een stempel van, dan krijg ik eigenlijk gewoon een transparant kader met in het midden fotojeroen.nl en ik krijg er geen randje omheen. Ik moet dit dus als het ware gaan omkeren. En daar heb je een heel makkelijk aanpassingsfilter voor. Voor zwart-wit maakt dat niet zo uit, maar als je met grijs tinten aan de slag bent geweest, kan ik me voorstellen dat dat wat lastig wordt. Nou, je hebt hier gewoon het aanpassingsfilter omkeren. En je zorgt dat dat bovenaan staat. En mijn stempel is eigenlijk negatief. Nu heb ik hem dus zoals ik hem wil hebben. Moet ik hier alleen nog wel een kwast van gaan maken? Dus ik voeg dan alle lagen samen. En dat doe je met Ctrl, Shift en E. En je gaat hier bovenaan bewerken. En dan kies je voor voorinstelling penseel definiëren. En deze noem ik dan watermerk. En ik druk op OK. En je ziet eigenlijk al. Ik ga naar het brushgereedschap. Ik krijg deze grote. En ik heb eigenlijk gewoon een kwast. Nou, ik sluit even dit af. En ik open even een foto uitbridge. En je ziet mijn borstel is nog steeds actief. Dus als ik nu ergens op de foto druk met wit als voorgrondkleur, dan staat daar gewoon keurig mijn watermerk met een lijntje eromheen. En natuurlijk kan ik hem kleiner en groter maken. En ook dan staat hij er gewoon goed op. En je kunt gewoon ook boven eventueel de dekking aanpassen. En dan is hij wat transparanter. Dus op die manier kun je dat gewoon heel duidelijk zelf neerzetten. Waar je het wil. Vrij snel van grootte bepalen. Vrij snel van dekking bepalen. Wil je nou weer terug naar je gewone kwast? Dat kan. Je gaat gewoon boven bij venster naar de penseelinstellingen. En dan heb je al je kwasten daar staan. Nou, je gewone kwasten die staan gewoon hierboven als eerste: de zachte en de harde. Maar jouw watermerk, dat staat daar dus ook gewoon tussen. Nou, je kunt daar best wel een hele zoektocht naar hebben. Ik heb hem dan vrij snel gevonden. Maar eventueel kun je bij penselen ook gewoon voor penselen met speciaal effect of hier de laatst gebruikte kiezen. En dan heb je hem ook weer gewoon terug zoals je hem had. En zo eenvoudig is het dus om van je eigen watermerk een nieuw penseel te maken. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer en doei doei.